kant op. Ausweis. U ziet toch dat ik bij de douane ben? Ausweis, schnell. Oh, mijn aanstelling. Alsjeblieft. Was de smokkelaar? Wir glauben, der hatte Engländer bei sich. Aha. Warum haben Sie ihn nicht verhaftet? Met de blote handen zeker. Jullie hebben mijn diefstal al in het begin van de oorlog afgenomen. Alles in orde? Alleen wat zand in mijn bek. Je moet maar zo denken, voor hetzelfde geld stond ik nu bij je graf te praten. Je moet hier blijven liggen tot het donker wordt. Ik kan er niet blijven staan. Ik zie je vanavond thuis. Dat hou ik niet vol. Slaap lekker. Gelerenleier. Is je vracht goed aangekomen? Natuurlijk. Behalve op terugweg. Hadden we moeilijkheden. Auswijscontrole. We hadden ze aardig te pakken, hè? Ze wachten op ons. Nou, dames, als ik nog eens in bad moet, dan weet ik het adres niet. Wees maar voorzichtig. En niet te laat naar bed, Lisa. Nee, pa. En? Hoe is het met u gegaan? Nou, onze vriend is veilig afgeleverd. Alleen op terugweg was er een probleem. Maar dat is opgelost. Mooi. Dat is dan de 7e Engelse piloot al. Duurt niet lang meer. Jammer. Onze vluchtlijn heeft net een goede reputatie. Na de oorlog blijf ik in het vak. Word ik reisleider. Alleen komt Londen nu met iets totaal anders. Sabotage. Vind je zeker wel lekker, hè? Dat inlichtingenwerk. Ga dan niet zeuren. Zorg nou maar dat ik het niet voor niks heb gedaan. Hé, wat hij over die trein zei, dat lijkt me heel erg belangrijk. Zal ik hem meteen zijn strot afsnijden? Doe niet zo idioot. Hinlegen! Keine weitere Bewegung!
Rinus, schiet op. Ik zeg vast, verdomme! Los! Hou los, stomkop! Rijmen bedoelen, mijn donder. Zwarte ruiter! Alleen rap achteraan.
gloeiende godverdomme. Wat een genoegen dat jij weer aan de grens komt werken, ijzermanneke. Jij bent te lang weg geweest. Het vaderland riep, mijn heer, het vaderland riep. Je moet er goed hebben voor alle mooie Indische meisjes. Jij hebt hier wat te stellen gehad met uw koloniën, hè? Nu zijt je ze nog kwijt ook. Wij hebben nog altijd onze Congo. En geen centje last. Maar hier aan de grens hebben jullie last genoeg, begrijp ik. De toestand is de laatste jaren enorm verergerd. Ze vliegen over de grens met hun boter alsof wij er niet staan. En eerlijk gezegd, IJzerman, wij doen nog ons best. Maar aan de Nederlandse kant wordt er 0,0 tegen gedaan. Daarom ben ik nu hier. Er is door Den Haag een speciale eenheid opgericht onder mijn leiding. We gaan de boel eens goed aanpakken. Maar jullie hebben geen spullen. Wij hebben alles. Wapens van het leger, fortcollecties van de Boerenbond. Boerenbond? Jawel. Die smokkelboter uit uw land, dat is niet goed voor onze boeren. Het zal veranderen. Ik help het u hopen. Ik heb van uw autoriteiten geen hoge pet op. Het is dat zij zo lak zijn geweest dat alles hier van kwaad tot erger is gegaan. We gaan er een eind aan maken. Gij zit met uw boterberg. Die smokkel komt u niet ongelegen. Ik heb een speciale opdracht. Praktisch blanco volmacht. De uniformen. Waar is de boter dan de miljarden? Je moet het uniform hebben. Nee, die zijn alleen voor het uiterste noodgeval. Wel, nee, het is een noodgeval. Dan ben ik dan maar 1000 kilo boter kwijt onder de jeep. Nou, hier. Trek aan. En als je precies doet wat ik zeg, dan ben je helemaal niks kwijt. Dit is niks voor mij om de Jew. Ik ben de opdrachtgever en jij rijdt voor mij. En verder wil ik er niet bij horen. Dan zie je niet dat je een stem minder hebt dan ik? Ik geef hier de orders. Zitten je pijpen goed in je laarzen? Nou ja, hoezo? Het geval je je broek scheidt. De kapitein en ik komen van Brussel. Wij hebben de opdracht deze wagen en zijn lading onmiddellijk naar daar te brengen. Vergundige superieuren binnen. Zeker, luitenant. Nou, je kan wel horen dat je fout was in de oorlog. Wie zijn dat? Een luitenant en een kapitein uit Brussel. Ze komen de wagen halen. Je kent van geen luitenant en geen kapitein?
Carlos Ruiter, hè? Heb je hem herkend? Ik weet het niet. Als je hem herkend hebt, dan hebben wij een zaak tegen hem. Pak, die bril. Het is zo lang geleden. Maar zo kan dat toch niet blijven doorgaan, Ruiter. De winstmarge op die boterritten is voor mij veel te laag. En als ik moet gaan rekenen dat ik misschien een auto kwijtspeel... Bedoel je dat je me met wat anders wil laten rijden? Ik weet op diverse plekken aan de overkant van de grens Duitse wapens te liggen. Alweer een voordeel dat je met de mof hebt meegedaan. Waarom geef ik eigenlijk niet een enorme trap voor je kont, hè? Omdat je bij mij zo lekker je gang kan gaan. En omdat je daar zo lekker bij verdient. Die wapens moeten alleen maar eventjes naar Antwerpen gereden worden. Ik voel hier niets voor. Ik ben een fatsoenlijke smokkelaar en geen misdadiger. Wie heeft jou hierover benaderd? De neven Schelkes. Die twee schoft uit Arenburg? Die heb je toch niet onder druk laten zetten, hè? Maar nee, het ging allemaal heel zakelijk. De neven Schelkes zijn gangsters. Ik wil niets met die knapen te maken hebben. Jij lijkt Jezus wel. Hoe kun je nu zoiets weigeren? Er zijn duizenden guldens mee te verdienen. Ik doe er niet aan mee. En wees gewaarschuwd. Die neven Schelkes zijn veel te zwaar voor jou. Papieren? Hebben jullie nog wat kunnen vangen de laatste dagen? Jou in elk geval niet. Kofferbak open. Ik wil alle stukken die op hem betrekking hebben. Ze komen eraan, meneer. Alleen, we hebben niet zoveel over hem. Het komt omdat we hem nog nooit gepakt hebben.
is het met jou, oude grenscommis? Hey, veel te lang weg geweest, jongen. Veel te lang weg geweest. Nou, kom binnen, dit moeten we vieren. Niks veranderd, hè? Nog steeds diezelfde kop. Ja, en ook nog steeds dezelfde streken. Nou, het gaat je niet slecht zo te zien, hè? Heb je uit je bed gebeld? Geef niks, geef niks. Ging een beetje laat om op bed te liggen. Ligt er maar aan. Ach ja, als ik nachtdienst heb gehad, slaap ik ook uit de volgende morgen. Nou, toen ik dus uit Indië terugkwam, viel ik met mijn neus gesloten. Ze hadden bij de douane net een nieuwe afdeling op poten gezet om de smokkelarij in deze contrij wat meer afdoende te gaan bestrijden. En omdat ik in de oorlog hier zelf al had gezeten en met de nodige ervaring die in het leger had opgedaan, kreeg ik de leiding. Met je neus in de boter, hè? Ja. Wat doe jij tegenwoordig? Laten we zeggen, handel. Ja, handel. Rijkbaar begrip. Nog een biertje? Ja. Dus die Belgen vinden het hoog tijd worden dat we ook wat gaan doen. Ik werd met open armen ontvangen. Alleen schrok ik van alle informatie die ik kreeg. Oh ja? Ja. Jouw naam is ook genoemd. Ga weg. Ze noemden je Zwarte Ruiter. Hé, Rinus, dat is lang geleden. Je had moeten waarschuwen dat je kwam, had ik iets te eten voor je gemaakt. Ja, nou moet ik alweer naar hiernaast, naar de zaak. Nou, dat hou ik altijd goed, hè. We zijn hier vlak over de grens komen wonen. Hé. Rinus komt hier een eind maken aan de smokkelarij. Daar drink ik op. Links, aan het eind van de gang. Een hoerenkast dus. Als zij het maar prettig vindt. Verdient geweldig goed. Vonnis Ruiter. Wat ben jij afgezakt? Afgezakt? Zie je dit hier? Dat kan jij je niet permitteren. Wat val je me nou tegen? Ik ga alles doen wat ik wil. Verdien geld als water. Maar daar ga ik geen eind te maken. Nog even en Zwarte Ruiter. Ik ga jou grijpen, mannetje. Niet grijpen, Toean. Ben pas 14. En geen geloven, dat wist ik niet uit je broek. Maar mijn moeder dan, Toean. Die neukt mijn kameraad wel.
gaat het nou hier toe, meneer? Ik kon nog net op tijd wegspringen. Anders had mijn vriend me geschipt. Fons, wat leuk je weer te zien. Is Milou niet meegekomen? Nee, die voelde zich niet goed. Ah, jammer toch. Kom verder. Ik kom er zo aan. Je ziet het. We zitten midden in de verhuizing. Nog geen smokkelaars gevangen? We hoeven er niet omheen te draaien. Ik vind het erg leuk je zo weer eens oude vriend te ontmoeten. Ik ook. Maar we zullen elkaar nog wel eens tegenkomen onder andere omstandigheden. Oh, ja? Dat zit er dik in. Als het niet al gebeurd is. Ik mag jij graag, Fons. Ik jou ook, Rinus. Maar ik ben hier voor mijn werk. En dat doe ik graag goed. En ik hou er niet van om mijn vrienden te schieten. En ik hou er niet van mijn vrienden omver te rijden. Eén deze dagen zou ik wel eens op je moeten schieten. En zolang dat zo blijft, stel ik je visite niet op prijs. Je drinkt nu vriendelijk je koffie, je gaat weg en je komt niet meer terug. Lisa. Ik zou niet willen dat je een kwaad geweten kreeg. Oh. Kleine kinderen worden groot. Ik sta voor de klas, in Hulst. In die jurk? Nee, vanavond was ik op een feestje bij een collega. Daar heb ik veel over jou gehoord. Papa en mama moeten samen even praten. Ik heb nog eens nagedacht. En ik wil niet dat het kind hier bij jou opgroeit. Jij bent geen haar beter dan ik. Ik vind dat we ze naar een kostschool moeten doen. En dat vind jij omdat ze hier het verkeerde voorbeeld zou krijgen. Wat dacht je van jezelf in deze toestand? Mijn toestand is maar tijdelijk. Maar die hoerentroep van jou hebben we helaas altijd om ons heen. Wees blij dat ik me druk maak. Voor een kind dat niet eens van mij is. Ben jij maar zo dat niet dat? Je breekt toch mee van die horentroep? Ik leef van mijn eigen geld. Oh. En wie heeft jou dan die mooie auto gegeven? Wie helpt jou in je relaties? Oh, ik begrijp het al. Je oude vriend Rinus vindt jou zeker te goed voor dit leven. Als dat kind hier eenmaal weg is, is er een kans dat er nog een fatsoenlijk mens uitgroeit. Hier heeft ze geen kans. Zwarte. Hou je nog van me?
Kijk eens jongens, we krijgen een nieuw kindje in de klas. Vertel jij maar eens aan alle kinderen hoe je heet. Rooseke Ruiter. Dag meneer Ruiter, wat een verrassing. Krijg ik alleen maar een hand? Hier worden alleen de kinderen gekust. Nou, juffrouw, zult u goed op haar passen? Dan heb ik rood en die rode. Moest er gaan? Goed. Toch geen moeilijkheden gehad? Eigenlijk niet. Ik wil je even aan een paar mensen voorstellen. Kijk eens, Ruiter. Zo uit Amerika. En dit? Echte nylons, zonder naad. Kijk eens wat we nog meer gekregen hebben. Zo. Dus u bent nou Zwarte Ruiter? Ja, wat zou dat? We moeten toch eens kennis maken. Betwijfel ik sterk. Ik rook niet. Schellekens. Gefeliciteerd. Een rondje van de zaak. Dat zijn uitstekende klanten. Waar verpest je dat nou? Wat die allemaal bij zich hebben. Moet je eens kijken. Zonder naad. Dat zijn die gasten van Schellekens. Dat is eigenlijk onderwereld. En wie ben jij dan wel? Smokkelaar van de koude grond. Je kan voor hun gaan rijden. Ik rij niet voor gangsters. En als je nou 3 of 4 keer zoveel kan verdienen? Goedenavond. Wij krijgen niet alle medewerking van Ruiter. Er is toch geen vergissing gemaakt? Dan moet u mij verkeerd begrepen hebben. Druk u dan wat duidelijker uit. Wij gaan dat voor alle zekerheid ook doen. Maar als je er nou 3 of 4 keer meer mee kan verdienen... als je er nou beter van kan worden... wat maakt het nou uit of je met boten rijdt of met wapens? Het gaat me niet om de wapens. Het gaat me om de schoften die eraan verdienen. Maar dat is voor een goed doel. Die wapens zijn voor het FLN, voor de Algerijnse rebellen. Nou, dat is toch een goede zaak. En de neven Schellekens, die hebben de contacten. Zo. Ik denk dat ik ergens iets ga drinken waar het gezellig is. Ja, hij begrijpt het niet, hè. Hij is mijn enige garantie dat die neven me niet bedriegen. Als hij erbij is, dan weet ik dat ik mijn geld krijg. Zeg eens een... Zoals die tegen je praat. Die man houdt niet echt van je. Dat heb ik altijd al gevonden. Wat is de bedoeling? Jij wil nooit aan mijn avances ingaan, hè? Terwijl ik je toch een rijk leven te bieden heb. Met die Schellekensmannen ga ik grote zaken doen. Ruiter riskeert zijn leven voor jouw stomme boter. Ga je hem nou afvallen? Ik betaal hem toch? En jij steekt toch het meeste op? Pak daar maar een meisje. Keus genoeg. Je leunt tegen mijn auto. Dan moet ik hem weer laten wassen. Je begrijpt het niet. We willen zaken met je doen. Geld verdienen.
Jullie maar naar boven. Ik me wel uit de naad werken met die klote boter. Hey, wat is er onder June niet zo hard? Komt er iets aan? De commise? Nee, de stier! Ik zweer u, het zijn fantastische rijders. Maar niet zo goed als Ruiter. Ruiter is de beste. Ja, maar daarna komen zij. En ze zijn in de leer bij Ruiter. Goed, we zullen het proberen. Maar eerst maken ze een proefritje. Geef ze de wagen. Leeg. De commise! Hebt gij die geconfiskeerd? Gisteravond. En de chauffeur? Ja, die is ontsnapt. Ja, dat is allemaal heel mooi, maar... Sinds dat gij nu hier bent, is er nog geen jota of stipje veranderd. We doen ons best. Een paar nachten geleden ben ik bijna van de weg afgereden. De hele grensstreek praat maar over Zwarte Ruiter. Hij speelt gewoon met ons kloten. Heeft het feit dat jullie vrienden zijn daar iets mee te maken? Ja, in het verzet waren gij en Zwarte Ruiter al kameraden. En nu hebt gij, sinds dat hij teruggekomen is, hem al een paar keer opgezocht, hè? Tja, dat weten we allemaal. Het is toch logisch dat men zoiets gaat denken? We gaan scherper optreden. Mijn mannen krijgen 10% van elke lading die ze kunnen confisceren. Dat bestaat in Nederland niet. Ja, dat vindt de Hollander corrupt. Doe er iets aan, ijzermanneke. We hebben zeker de leukste thuis. Behalve als de radio aanstaat. Het is niet oorlog dus soms.
We zijn toch oude vrienden? Daarom is de oorlog. Ze denken dat ik je door mijn vingers laat glippen. Vanwege de oude vriendschap. Maar ik laat je niet door mijn vingers glippen. Niet meer. Is dit een uitdaging? Ik neem hem aan. Celbanden. Met geen mogelijkheid kapot te krijgen. Ik heb ze op je wagen gemonteerd. Mag ik dat pistool? Ruzie met Milou? Wat bedoel je, ruzie met Milou? Nou, die is maar een vraag. IJzerman is weer aan de grens. Verrek. Ga je op hem schieten? Nee, hij wil op mij schieten. Ik wil niet met lege handen staan.
Zo zijn we toch nog een vliegende brigade. Als we maar niks tegenkomen vannacht. Waarom niet? Nou, van voorrang geven houden ze niet zo erg. Ik heb er ook nog nooit in voor een stoplicht zien wachten. Wat is er nou? Voorrijden. Thomas! Dan ik die auto gaan poetsen, erachteraan. Hoe is er nou toch geschieten? Het lijkt wel Chicago. Deze keer is de zot met zijn stunts te ver gegaan. Hij is met een vlammenwerper in de weer geweest. Een rijkswachter is half verbrand. Wanneer is dat gebeurd? Vannacht. Eerst benzine over de weg gieten en dan aansteken. Maar vannacht joeg ik zelf achter Zwarte Ruiter aan. Zijt gij dat zeker? Of wilt gij uw vriend beschermen? Nee, zeker weet ik het niet. Hij wordt nu in gans België gezocht voor doodslag. Is het bewijs dat hij het gedaan heeft? Het was zijn Cadillac. Heeft iemand hem herkend? Zijn autonummer genoteerd? Er is hier maar één witte Cadillac. Dat is geen wettig bewijs. Er zijn zoveel witte Cadillacs. In elk geval kan je hier onderduiken. Dat lijkt mij het veiligst. Ik kan toch veel beter terug naar Nederland gaan? Ik word liever daar gepakt dan hier door de Rijkswacht. Dus ik kunnen me wel levend villen. Nee. Met dat bloed moet je rust hebben. Kom, blijf nou hier. Oh. Zo, en dan zit je goed. Hè? Dan ga ik nu even een ontbijt voor je maken. Jean-Louis. Hè? U verneukt me toch niet, hè? Nee, Fons. We werken toch al jaren samen? Nee. Jij weet toch dat ik aan uw kant sta? Hij is nu hier. Ja, goed. Ja, ik hou hem aan de praat. We komen.
Koffie staat op. Maar mevrouw, dit is geen rechtbank. U hoeft helemaal niet te komen getuigen. Dat geldt ook voor die meneer. Vanochtend werd ik opgebeld door iemand die mij vertelde dat mijn vriend Fons Ruiter beschuldigd wordt van moord op een Belgische rijkswacht door middel van een vlammenwerper. Nou, dat kan helemaal niet waar zijn, want Fons is de hele nacht bij mij geweest. Fons is de hele nacht bij u geweest? Er zijn genoeg getuigen. En dan nog wat. Hij heeft gisteravond helemaal niet in zijn witte Cadillac gereden, want hij had hem toevallig uitgeleend aan meneer Truijens hier. Niet waar? Er zijn genoeg getuigen. En wie heeft dan wel in die auto gereden? Die auto is van mij erg gestolen. Dit wordt te gek, Milou. Hij is nu betrokken bij een regelrechte moord. Maar daar is hij juist niet bij betrokken. Dat kom ik je nou net vertellen. Milou, god allemachtig. Je denkt toch niet dat ik al nozel ben? We hebben in de oorlog samen in het verzet gezeten. En dan doen jullie ineens of er een geheime broederschap is waar ik niet bij mag. Zat ik met jou in het verzet? Waar was jij dan bij de bevrijding? Toen ze me mijn huis uithaalden om me kaal te scheren. Al die fijne landgenoten die 4 jaar lang geen moer hadden gedaan. Waar was jij toen? Jij had het te druk met de brani uit te hangen in je Engelse uniform. Je had het te druk om te proberen een handje te krijgen van prins Bernhard. Jij was me helemaal vergeten. Maar Fons kwam aanrijden in zijn jeep en haalde me zo tussen al die mensen vandaan. Dat heb ik nooit geweten, Milou. Nee, er is zoveel wat jij niet weet.
Jij wist altijd precies het verschil tussen goed en kwaad. Nou ook nog. Nou, dat weet ik allemaal niet zo precies. Maar als ik nu partij moet kiezen voor of tegen Fons Ruiter... dan weet ik precies wat ik moet doen. Een beetje frisse lucht kan hier geen kwaad. Eindelijk kunnen we u dan eens spreken, meneer Ruiter. Wij hebben grote moeite gedaan u te bereiken. We hadden het net nog over u, meneer Ruiter. Iedereen is op zoek naar je. De douane, Belgische Rijkswacht, Milou. Wij hier. Ik werk niet graag voor jullie. Maar waarom nou toch niet? Daar ben ik niet lelijk genoeg voor. En we hebben nog wel zo'n aanlokkelijk aanbod. Ik heb geen keus. U heeft geen hoge dunk van ons. Maar wij wel van u. Laten we zakelijk zijn. Goed. Ik wil uitbetaald worden in dollars. 50% nu en 50% bij aflevering. Je vindt me zeker niet lekker meer. Nou, vroeger anders wel. Toen kon je niet genoeg van me krijgen. Ik heb niet genoeg van Milou. Ik heb genoeg van Chez Milou. Als je dat opgeeft, zou ik misschien bij je kunnen blijven. Maar nu niet. Hoe kan ik dat nou opgeven? Ik ken geen ander vak. Nou, die verdomde oorlog ben ik madame geworden. En daar was jij bij en daar heb je ook goed van geleefd. En dat was zo. Maar het blijft niet zo, Milou. Die tent weg of ik weg. Ik ga rijden op mijn grootste verzet. En tegen het einde ga ik aan de kop. Als jij dan in mijn wiel blijft, kunnen de sprint niet verliezen. Ja, dat is waar. Floor is de rapste van allemaal. Oh, maar met de tong is Wies toch grappig, hè? Ja, hoewel hij niet rap een rondje weggeeft. Ah, dat komt omdat jij me altijd voor zijt. Jij bent de rapste cafébaas het geven van rondjes. Dames en heren, het is voor mij een grote eer en ook voor ons hele douanekorps dat ik gevraagd ben als voorzitter van de jury. Van wielrennen weet ik niks af. Maar dat laat ik aan de wedstrijdcommissaris over. Graag een applausje voor onze wedstrijdcommissaris. Er kan niks gebeuren. Alle smokkelaars doen mee aan de koers.
parcours vrij. Kan niks gebeuren. Alle smokkelaars doen mee in de koers. En waar is Fons Ruiter? De rennerspeloton is nog steeds compleet. Ik denk dat ik ook maar eens een rondje ga maken. Voor de overwinningskunster onze charmante rondemeis Lisa IJzerman. Jij waart weg en gaat op kop moeten blijven. Ik heb geprobeerd vooruit te gaan, maar ik had geen maag. Ja. Ik had dikke benen. Daar in de bocht ging iets over ons heen. Ik heb nog getracht van mee te gaan, maar ik zat in het verkeerde wiel. Lul maar aan, joh. Je hebt gereden als een krant. Zeg eens, jij denkt zeker dat wij allemaal Wim van Est zijn? Ho, Wim van Est. Waar Wim van Est heeft gescheten, moet jij nog niet ruiken. Hij was een smokkelaar die diep in de nacht steeds weer zijn smokkelwaar de grens overbracht. Klein was het smokkeloos en groot het gevaar. Zo is het leven van een smokkelaar. Het is open. Het is een voorschot. Maar ja, genoeg om onze reis te betalen. De wereld rond? Naar een warm, verre land. Je moet me vertrouwen. Is het gevaarlijk? Het lijkt gevaarlijk. Je hebt me beloofd dat je me zou helpen. Dat je nog één ding voor me zou doen. Ja, afgesproken. Ga morgen naar je vader en zeg hem... er liggen wapens op Kai 13 in Antwerpen. Er liggen wapens op Kai 13 in Antwerpen. Ja, dat moet je hem zeggen. Meer niet. En niet voor morgen. En als er iets met me gebeurt... als ik vannacht gepakt word... Met wapens? Nou, dan bewaar je dit geld... tot je iets van me hoort. Ik heb vannacht geen voorreis nodig.
En waarom niet, Ruiter? We hebben vandaag de koers al verloren. En we zijn nu naar hier gekomen om een beetje geld bij te verdienen. Het is voor jullie eigen bestwil dat ik jullie er niet bij wil hebben. Dit is de douane. Verdwijnen jullie door de achterdeur. Geeft u over. Geef je over, je bent omsingeld. Je hebt geen kans. Kom naar buiten zonder geweld te gebruiken. We weten dat jij het bent, Ruiter. Nou, ik neem aan dat je door hebt dat je zwaar de lul bent. Maar waarom had je me mijn gang niet laten gaan? Gek. Zodat jij zomaar voor je mannenboskont weg met de wapens blijft rijden? Die wapens waren bij jou terechtgekomen. Daar had ik voor gezorgd. Maar ik was hiervoor, dus ik heb er zelf voor gezorgd. Ik kan niet alles vooruit weten. Nee, dat is waar. Bijvoorbeeld dat jij met mijn dochter omging, dat wist ik nou wel niet. Oh, zit dat erachter? Ik wil mijn dochter niet zien verpauperen met een pooien. Nee, dan een douaneman met overdreven plichtgevoel. Er zijn belangrijke dingen in het leven dan een witte Cadillac. Ja. Dat laat je dus voorkomen voor wapensmokkel. Dat is geen klein bier, zou de Belgen zeggen. Wat hebben de Belgen er nou weer mee te maken? Ik ga er een grote zaak van maken. Getuigen verhoren samen met de Belgen. Een confrontatie? Ik ga de zaak uitspitten. Zodat je hangt, Fons. Zodat je echt hangt. Rinus, waar heb ik dat aan te danken? Had je maar met je poten van mijn dochter af moeten blijven. Alles hebben je moeder en ik van je over gehad. Niets was te goed voor onze dochter. En dan moest jij zo nodig met die klootzak naar bed. Vader, het is je beste vriend. Het was mijn beste vriend. Ik wil hem in ieder geval nog een keer spreken. Dat lijkt me niet te veel gevraagd. Hij zal je ook wel willen spreken. Nou, dat komt dan goed uit. Je dacht zeker dat het zo makkelijk gaat. Marloes, ik moet een uurtje weg.
Fijn dat je gekomen bent op het telefoontje. Ik weet zeker dat hij erg graag wilt zien. Jij wist dat zij er was. Dat was voor mij net zo onaangenaam als voor jou. En wie wil jij nou te pakken nemen? Mij, jezelf of je dochter? Ik wil hem pakken. En dan stuur ik het aan op een confrontatie. Een confrontatie? Ja. Samen met de Belgen? Je hebt als een fret achter hem aangezeten. Als hij iets op pech had gehad, had je hem nou nog niet. Maar nu heb ik hem. Dat kan hem voorkomen voor wapensmokkel. Nou jij weer. Ruiter heeft nooit iets met wapens te maken willen hebben. Maar hij is er wel mee gepakt. Leg me dat maar eens uit. Het is mijn man. Ik hoef helemaal niks uit te leggen. Je bent een grote klootzak. Een lul. En de streek die je me nou geleverd hebt, die zal ik niet gauw vergeten. Zeg wel een beetje gelijk. Rozeke is zich hier thuis gaan voelen. Ze doet het heel goed op school. Zal ze wel een goede onderwijzeres gehad hebben? Ik begrijp u heel goed. Maar ik ben het niet eens met wat u wil. Ah, Rozeke. Dag, zoeteke. Je mag met mama mee. Hè? Maar ik sliep al. Oh, maar dan kan je toch in de auto verder slapen? Ik blijf toch voor altijd hier wonen, hè, Fieleke? Natuurlijk, schatje. We zullen goed voor je zorgen. Waar ga je heen, man? Ik ga naar papa, liefje. Zal je braaf zijn als ik weg ben? Fieleke, je moet me iets beloven. Als er iets raars mocht gebeuren, wil jij dan voor Rozeke zorgen, zolang als nodig is? Ruiter, zonder beroep, die wij vervolgens aanhielden op het vermoeden van poging tot fraudeleuze uitvoer van grote partijen boter aan Belgen in de betreffende vrachtwagen. Bij inspectie van deze vrachtwagen werd echter geen boter, maar vuurwapens en de Ruiter verdacht wordt van poging tot moord respectievelijk, doodslag respectievelijk ernstige mishandeling jegens 2 ambtenaren van de Belgische Rijkswacht. Hiertoe werd contact gezocht met de procureur des Konings te Gent, omdat de Nederlandse opsporingsambtenaren gezamenlijk met de Belgische collega's verdacht aan het onderwerpen. Dus samen met enkele hierna verdachten die in Nederland en in België gearresteerd werden in verband met
leest heel snel. In Nederland komen we voorlopig niet meer terug. Dat zal eens een beetje vergeten zijn. En ondertussen reizen we de wereld rond. Ja, maar om de wereld rond te trekken heb je centjes nodig. Paspoort. We hebben paspoorten nodig. Hoe heb je dat geregeld? Gevonden. Ja. Jij wordt nog eens een hele goede smokkelaar. Een goed smokkelaar heeft geen paspoort nodig om de wereld rond te reizen. Nee. En een goede minnaar heeft alleen maar een goed bed nodig. André? C'est votre voiture en bas? La voiture blanche. Oui. Pourquoi? Pourquoi? Elle est sur le trottoir. Vous savez, monsieur, ce n'est pas la Hollande ici. Je viens. D'accord. Mais vite alors. Deux avec moi, 3 dans la cuisine, 3 dans la salle. Descendez, vite.